zei gewoon wie is nou bijzonder? Is nou bijzonder, maar ik vreemd. Ik ziek is joch en ik verwonder het virus raakt u ze dij. Wat mij is verkut, ik verliamend. Het slacht op uw meisgerie. En wat vertrouwt wie brengt vertinking, waar gewaas je geen verteer. Maar leef je, viel het boenzen van je hart. Leef je, vier het leven geen droom. Dit is de tijd van nieuwe helden, van nieuwe waarden en besef. Voor zorg hebben, maar ik zorg jou en ik de liefde terug het glas. De tijd van liedse wat graag grutvilt, toch ik het missen van een kroeg. We staan even voor verhoring, we staan dichter bij elkaar. Leef je, veel boenzen van mijn hart. Leef je, vier het leven weg in droom. Precies binnen mensen krachtig. Giet ik dit virus wel voorbij? Het oordelmeter weer een kroepke, ik heb bezitten elke dij. Mij we werd tutje, mij is leefdes. Rennen we veilig door ons blad. Is het gewone vanzelfsprekend, is de mens weer dichtbij. Leef je,